We volgen de ontwikkelings bij Aquazoo in Ljouwert. In deze uitsturing binnen 2 ANU-kaan bij de Japanse kraanvogels. Verzwarger Wouter leert hoe er zeehoenden trainen mat. En het park had man tawerken naar de komst van de ijsberen. En nou is het dan Safir. Ijsbeer Felix komt mij een koelwijn naar Ljouwert. Dat zou al eerder, maar het wie te warm. Zo het deze week een wolslagje. Alle media is aanwezig voor de komst van ijsbeer Felix. Hij komt wat later. Hij komt wat later. Nou, dat is een leuke verrassing. In deze tijd. Nee. Zelfs Hart van Nederland is er. Ja. En ze zijn nu de kist iets aan het aanpassen. Maar ja, goed, dat moet de technische dienst doen, dus dat is wel even werk. Ja, ik snap het. Dus ze gaan pas vanmiddag, maar ja, vanmiddag is het weer zo'n ruim begrip. Kunnen ze pas nieuwe pogingen doen. Heeft er geen zin in. Ik wil niet in Friesland. Totdat hij er één keer is, jongen. Dan willen hier nooit meer weg. Dan willen hier nooit meer weg. Nou, dan maar even een bakje koffie. Felix had even moeten bellen dat hij er geen zin in had. We hadden wat later kunnen gaan. Ja, maar het blijven dieren. Zij bellen even als hij onderweg is en dan komen misschien vanavond nog even terug. En waar komt u dan vandaan nu dan? Ik kom uit Amsterdam. Helemaal uit Amsterdam? Ja, nou ja. Nou, we moeten rustig afwachten. En ze gaan iets verzinnen om het vanmiddag nog een keertje te proberen. Want Felix is getraind om de kist in te gaan. Dus ja, ze gaan het vanmiddag nog een keer proberen. Dus we hopen dat het lukt. En dan wordt het vanavond waarschijnlijk? Ja, waarschijnlijk wel. Dus afwachten, meer kunnen we niet doen. Hart van Nederland gaat er van trouw, want die had nou geen verhaal. Ze krijgen de oren ijsbeer nog wel even te zien. Iedereen geweest? Nanu wordt wel een beetje hongerig van al die pers. En de lokale media neemt nog een paar interviews op. En in de loop van deze week, vanuit vrijdag, zal de helft van het verblijf klaar zijn. Dus dat betekent dat de dieren daar vast naar buiten komen. Nog even een foto voor de Ljouwter en het Fries Dagblad. Jeroen en Gerben sjoggen het mediageweld on. Maar zij moeten nog 1200 planten de groen in krijgen. Ze hadden er al 1000 zet, dus ze binnen op de helte. Nee, we kijken natuurlijk wel naar planten die niet giftig zijn voor de dieren, qua blad, qua besjes. Ja, je hebt dus ijsberen, ijs. En er is een hele witte straat van witte bloemen in de zomer. Ja, daar is al over nagedacht. Kleuren ook in de beplanting is voornamelijk wit. Daar heb ik wel op gelet, ja. Deze hekken die planten wij helemaal vol met beplanting, zodat we over een 2-3 jaar dat de hekken niet meer zichtbaar zijn. Kom maar even. Kijk, wij boren de plantgaten met de grondboor. En wat je heel vaak krijgt als je zo'n gat boort, dat hij dus zeg maar in het gat, omdat het wordt gesneden, in het gat blijft groeien. Dus daarom boren wij wat dieper en gooien we losse grond terug. Dat de onderkant van de plant zich gewoon makkelijk kan gaan wortelen. Ja. Anders is het een hele harde onderlaag en dan blijft hij maar in het gat groeien eigenlijk. Ja. Gaat hij niet verder. Nee. Ja? Met vis? Wouter en Björn krijgen uitlust van Lisa hoe ze zeehoenden trainen matten. Hey jongens, kom maar! Kom maar dames, kom maar Pepito. Kom maar! Ik heb hier echt bouw ik mijn eerste trainingservaring op en het valt heel goed. En het is heel erg wennen, maar het is heel wat anders. Nou, ik heb uiteraard gewoon mijn opleiding gevolgd. Daarnaast heb ik in Taman, Indonesië gewerkt. Dat is een klein vogelparkje. Daar deden we niets met training. Oké, dan ga je staan nu. Ja. En dan ga je haar gelijk opvangen en om Iluna heen. Richt je maar op Pepito. Pepito, kom maar! Goed zo. Dan loop je nu naar achter. Ja, neem hem maar mee. Plaats. Heel goed. Oké. Beloon je Pepito en Casper.
En Ilona die komt dan vanzelf juist goed geregeld. Je moet super consistent zijn. Belonen op de juiste momenten, op de juiste tekenen van het dier. Je moet je dieren echt lezen, gedragingen echt zien, de dieren snappen, hun namen weten. Je moet echt je dieren kennen. En dat is heel leuk om te doen. Hey Quinn, kom maar. Kom maar. Supergoed. Ik heb al een paar keer meegekeken, een aantal keer meegedaan en nou ging het supergoed. Ik had nou 3 dieren die ik mocht trainen, dus dat was hartstikke leuk. Ja, eigenlijk moet je opletten, want zoals net keek Ilona een keer niet. Dat je haar pas echt een vis geeft als ze jou aankijkt. De voedseltrainingen en gedragingen die de dier aanleerd wordt, is handig voor de verzwarging. Als er dan wat is, kun ze voortdurend bij een dier komen en zien wat er aan de hoorn is. Ja, helemaal goed. Super. Wouter liep het nog wat voorzichtig bij de training. Ja, maar de dieren moeten ook aan mij wennen, ik moet aan hun wennen. En als ik dan vrij dominant aanwezig ben, dan heb je natuurlijk ook kans dat het de dieren afschrikt. Ja, jij bent ook niet zo dominant. Ik bedoel, het past beter bij jou om ze rustig aan te spreken. Ja, dat denk ik wel. Ik ben ook vrij rustig van mezelf. Ja, dan zie je dat ook in mijn training terug, dat klopt. Goed zo. Ja, je moet echt jezelf blijven, want anders hou je het ook niet vol. Als nieuwe trainer zit er wel een opbouw in die carrière. We bouwen het op. Je begint bij ons met de zeehonden, dan ga je naar de zeeberen en uiteindelijk de zeeleeuwen. Steeds een stapje moeilijker, groter en spannender, zeg maar. Dus dat is heel leuk. Ja, Lasse, kom even behind. Nee, kom even behind. We zijn eventjes ons huid en ben 44 jaar trouwd, Jood. Oh. En nu ben we eventjes een dag met de band en dan liet band dus erop uit. Oh, oké. En nou, dat ken je. En we treffen mooi waar. Leuk. Ja. Maar wil ik slagroom heel Lasse? Ja. Lekker. Slagroom? Ja. En wat nog meer? Wat vind je nog meer lekker? Wat hebben we laatst niet gehad bij opa en oma? Ja. Dat weet dat. Hier dat. Vertel dat eens even aan je oma. Wat vind je dat? Taart. Taart, nou? Nou, en daar zit ze al haast aan de taart. Wie bent er even op uit, ja? Even een feestje. Nou, een feestje. Ja, toch? Ja. Waarom? Omdat we 40 jaar trouwd zijn. 40 jaar? 40 jaar. Dat is een behoorlijk skoft. Ja, maar dit wil gauw omgaan trouwens. Ja? Ja, vind ik wel. En wat is jouw geheim? Want mijn langste relatie is 10 hier en hoe houdt het op? Ja, ik weet niet wat het geheim is. Ja, maar ja, ik heb geen idee. Net langer doen, I think. Never change a winning team. Even verderop zit er juffe kraanvogel op het nest. De broed is alleen nog mislier, maar dat weet de vogels nog net. En oors is het bij de Japanse kraanvogels. Daar hebben wel 2 aaien uitkwam. En er wordt er hier een wekker. Nou ja, haast. De Japanse kraanvogels zitten in Japan voor gelok en een lang libben. Nevens de legendes kan een kraanvogel wel 1000 jaar worden. In werkelijkheid is dat 40. In 1920 wie er haast uitstert in Japan. Maar de lokale bevolking had ze beschermd. En nu zijn er in Japan ongeveer 600 vogels. En hoe de hele wereld ongeveer 1500. Zocht na je wieken weer naar uw dierentuin, want dan wordt het ijsberenverblijf officieel openen met een feestje. En dan zal Felix ook in jou het wezen. Wat er geen oren grappen moet helpen. Zocht komen de snij weer naar uw dierentuin.